De gemeente van Dantumediel wil inwennen Shinlitten wat hem afspeelt efter de dwarren van de gemeentelijke politiek. In dit programma nemen we die mee in deze vraag. Rietsleden, wethouders, de burgemeester, een boorde, commissies. Tal van rollen die dijstig dwanen binnen de gemeente te besturen. Dit is Dantumediel in beeld. Dan gaan we naar de volgende motie en dat is Dantumediel in beeld. Rietslid Ferry van der Ploeg leidt uit waarom de gemeente een motie oornam om inwoners de werkzaamheden van de gemeente uit te lezen. Je praat met mensen in het dorpen. En bij verenigingen en dan hij was van, nou, ik heet bij de gemeente, je wordt voort altijd aansprutsen. Van dat zeg ik wel eens van, ja, maar dat is net onder hier. Ja, maar du bent echt van de gemeente toch? Nou, en dan hebben we het er wel eens over en dan zeggen van, ja, nee, het hele stappenplan. En dat mensen denken, oh, werkt de gemeente hier zo? Eigenlijk komt dat letter pas aan bod dat we er een klap op jou hadden. Dan maar voor of het binnen. Nou, en dat is voor mij dat ik dacht van, de mensen willen eigenlijk misschien wel meer weten van wat doet een gemeente in Dantumediel. Dan was deze motie om. De gemeenterie is uiteindelijk het hoogste orgaan van de gemeente. Met hun beslissings kunnen ze de inwoners helpen met de behoeften die zij hebben. Denk je bij aan minnedieken, een stoep of iepenbieren voorzienings. Dat jouwt aan hoe de landelijke politiek verschilt met de lokale politiek. De landelijke politiek is een beetje een ver van mijn bedshow. Dat is wel zo. Want mensen nodig binnen is een binnen persoon die het echt iets voor hun doen in het dorp, in een weekend, in een vereniging, bij sportbigelies. En dat ze een kwartelin hadden. Dus dat is echt zoiets van, de rie kan wat voor mij budgetten, want ik wil dat en dat. Democratie-budget dat in oerlis beslissingen maakt. Als rietslid of politieke partij hast een meerderheid nodig om die plannen te realiseren. Hast ook geen meerderheid, dan is het oren rietsleden en partijen uitzoeken moeten dat je een goed plan hast om zo toch die plannen te realiseren. Je kreeg net altijd alles voor elkaar. En op een gegeven moment toen had ik wel eens gedacht van, ja, dan moet je toch wel even goed. Het is een gunfactor. Of frustreert het? In het begin al. Ik zit nog steeds hier, zit ik dan in de gemeente hier, of Hassan hier. Het frustreert van één kant dat je het net voor elkaar krijgt, maar dan achterna met goede argumenten denk ik van, nou, ik kon ik wel eens gelijk gaan. Hoe dichtbij staan de rietsleden nou eens bij de inwoners van Dantumediel? Worden ze herkend als we op straat foto's van ze zien letten? Die ken ik wel. Net bij namen. Oké. Die ken ik echt net. Nou, echt net? En dan nog even een paar bij. Die ik net? Ja, ik zeg ChristenUnie. Ja, dat is ChristenUnie. Ja. En dat is het CDA. Nou jongen, die ik net, jong. Echt net. Waar komen die meesten wijven? De Rimbo? Dat vertel ik je aan. Had ik nooit de tennisbaas, jongen, dat is een beetje. Friese Nationale Partij. Ja. Dat is Hilbrand. Die ken ik echt net. Nee, kijk net, sorry. Nee. Geen excuses nodig. Ik had een gezichtjes wel eens hadden, maar waar het binnen weet ik niet. Joran Jager. Hilberda. Nee. Zijn er niet wat? Nee. Ja, Thea Liese. Ja, dat is Sietse. Ga je vermoeden wat ze met elkaar te meidje hebben? Dat zeg maar de gemeente te meidjen, denk ik. Is de lokale politiek makkelijk en begrijpelijk? Of staat het te vier voet en ingewikkeld? Ik vind het wel ingewikkeld. Ja, dat is misschien ook mijn afstand erin, denk ik. Ja, ik vind het wel ingewikkeld. Kan je het bedenken wat je er ingewikkeld van vindt? Nou, dat vind ik wel lastig om dat uit te lezen. En prutten vind ik ingewikkeld. Ja. Nou, ik vind het wel goed. Je kan er overal een mening over hebben, maar je hebt toch nergens geen invloed op. Je doet maar wat ze willen. Je lezen wel eens even de krant en dat soort dingen. Of op Facebook wat voorbij komt. Maar ze gaat dan ook weer om me voorbij. Volg je de politiek wel? Om mijn onderwerp gaat wel. En wat is dan dat onderwerp? Nou, ik vind dat er meer gebouwd wordt maar in deze gemeente. Vind je de politiek makkelijk te volgen? Nou, dan moet je nog wel aardig scherp wezen. Ja. Waar zit dat hem in? Ja, waar zit hem dat in? Ja, ik denk ja. Misschien dan nog meer bij beluisteren worden dan, dan is het
wordt misschien ook wat meer duidelijk. Volg je de lokale politiek hier in de gemeente? Nou, soms wel eens, maar... Wanneer doe je dat dan? Nou, dat je in een verkiezingszone rent en dan zie je ze wat uit en de kopjes wat bescheren en werd ze verstenen en zo. En de kieswijzer vullen we meest even zien om te zien wat het meeste overeenkomt met hoe we erover denken. Ja. En zo ze wat, dan geven we met hele gezinnen vastzitten. Volg je de lokale politiek? Net op de voet. Maar je kent wel een aantal rietsleden. Hoe kan dat? Dat puur van het wart, denk ik. En, Ja. dat ik mijn hele leven hier al wen. Dan naar de rietseel. Waar zitten de nou eens te vergaderen? Eén keer in de 4 jaar mijn mensen zeggen, die mensen willen we in de gemeente gaan. En de meerderheid van de gemeente die in Jochen zitten, die had uiteindelijk de bepaalde stem werd het helemaal met de gemeente. We hebben zo'n gemeenteraadsleden en we hebben op dit moment 4 raadsfracties. Waar vieren nou uiteindelijk uit wat er bepraat wordt? De gemeenteraad jouwt opdrachten aan het college van burgemeester en wethouders. Dus in opdracht van de gemeenteraad voeren de wethouders en de burgemeester alles uit wat de gemeenteraad besloten had. Zij hebben een belangrijke rol om voorstellen naar de raad te brengen. Dus het klopt dat ze wel degelijk invloed hebben. Maar uiteindelijk is de raad de baas en kan ze deze kant met het uit of we besluiten wel of net op een voorstel. En dat is ook gezond. En wat is nou correct de rol van de burgemeester? De burgemeester neemt zelf geen besluiten. De burgemeester die leidt het politieke proces en de democratie in goede baan. Maar uiteindelijk is de gemeente je baas en bij meerderheid van de gemeente die worden besluiten nou. Hilbrand Frisse had ik oren te doen. Hij is directeur van de VMBO vakscholen van het Dockinga College in Dokkum. Hoe combineert hij zijn werk en politieke loopbaan als raadslid in Dantumadiel? Nou, er moet wat ontspanning bij, zowel in de politiek als op het werk. En het combineren is eigenlijk dat je er vanuit gaat dat een dag 24 uur had en geen 8 werkuren. Dat scheelt de helft. Als ik op mijn werk ben ik op mijn werk. Ben ik van de politiek dwannen, dan heb ik daar de focus op. En op die manier kan ik het heel goed vasthouden. En wat binnen de overeenkomsten van zijn werk en de politiek? Nou, eigenlijk lijkt het mijn werk en de politiek heel goed op elkaar. In beide gevallen doe je het eigenlijk voor de mensen om je heen. En op het werk is dat voor de jongere mensen. En in de politiek is het net alleen de jongeren, maar ook de ouderen. En dat is mijn motivatie en drive om gewoon wat van een oor te doen. En te zorgen dat we op die manier toch een beetje een mooiere wereld krijgen.